Evelien Bosmans, we hebben jou net leren kennen als de stem van Merida, de rosse, stoere prinses. Maar we willen eigenlijk nog wel wat meer over jou te weten komen. Hè? Want jij studeert momenteel in Nederland. Waarom ga je het over de grens zoeken? Ja, de Toneelacademie van Maastricht is zo fantastisch. Ja? Dat is echt een super toffe school. Ja. Iets wat we in Vlaanderen niet vinden? Ja, een heel ander systeem gewoon. Ja. In in Maastricht welk is het zo, opzicht, ja? je begint met een groep Ja. mensen, dat zijn heel zware toelatingsproeven en daar eindigt je ook mee. Ja. En in Vlaanderen is het veel meer een soort van afvalrace. Ja, ja, en ja. dat werkt iets minder goed Ja, voor mij. want wat ik mij heb laten vertellen, is dat je zo'n toelatingsproef, dat ze je zeggen, doe een banaan na. Of zo, of zijn dat maar fabeltjes? Ja, in Maastricht was dat helemaal niet. Dan moet je gewoon Shakespeare doen. Shakespeare? Dus dat is iets echt zwaar concreter. Ja, zwaar, ja. Klassieke teksten. Ja. Ja. En wat krijg je daar nog meer? Wat moet je daar zoal doen? Ja, je krijgt daar ook veel beweging en ook wel zang. En- Zing eens iets voor. Nee. Zo, van die Italiaanse aria's. Zo, Nee, dat krijgen we niet. Wat dan? Ik ga niks voorzingen. nee, maar maar wat krijg je dan zoal qua zanglessen? Je mocht zelf liedjes kiezen eigenlijk. Oké, dus als je zegt van en dan ik heb je wil... een pianobegeleider. Maar dan moet je wel zo'n openbaar examen doen. Ja, oké. Vind ik heftig. Spannend. En is Ja. dat al achter de rug of moet dat nog komen? Nee, dat is al achter de rug. En? Ja, dat ging. Dat ging, hè? We zullen het over iets anders hebben. Want acteren, daar ben je heel sterk in. We zagen je het laatst ook nog in Groente uit Balen. Wel leuk, denk ik, om zo dicht bij huis een keertje te werken. Niet alles is daarop genomen natuurlijk, maar, Dat is van deze tijd. Ja. maar niet plezant om zo... Ja, dat is wel fijn. Want ik heb eigenlijk altijd heel erg weggewillen van die campen. Ja. Ik ben ook heel snel naar Antwerpen naar school geweest. Ja, Maar dan, dat uw eerste film dan meteen terug in de Campische modder is, vind ik wel grappig. en je moet dan ook dat campus spreken, hè? Want iedereen doet dat daar. Ja, dus voor jou absoluut. denk ik een pluspunt dat je dat al kon. Ja, inderdaad. Allee, ik ben er natuurlijk opgegroeid. Ik heb het nooit echt gesproken. Maar natuurlijk, ergens in uw hersenen wordt dat wel Ja. opgeslagen, denk ik. Want ik denk dat het voor sommige acteurs wel moeilijker was dan voor Ja, jou. zeker. Maar bijvoorbeeld Stanny woonde al heel lang in Antwerpen. Ja. Die komt wel van Turnhout, maar die moest dat dus heel erg terug. Ja, maar is er een groot verschil tussen Antwerps en campus? Oh, gigantisch. Ja? Ja, dat is wel een groot verschil. Antwerps is veel meer zo. Ja? En Van de Kempen, dat is veel meer zo. Ja. Dus Ja, is toch zelfs wel- al in toonaard. Ja, want we kennen Tom Bonen, hè, die spreekt ook campus. Ja, ja. Hè, Natalia heeft ook dat accent. Dus wel, Het is wel hip, hè? het is wel hip aan het worden, ja. Ja, ja. Dus misschien toch onderhouden dan. Ja, dat sowieso. Wat zijn je toekomstplannen nog? Wat zou je nog graag willen doen? Of waar ben je nu mee Ja, in bezig? september ga ik iets heel leuks doen. Stijn Konings gaat een nieuwe film maken over het leven van Rocco Granata. Ja? En het wordt een soort van love story tussen Rocco en Marina. Waar dat liedje zo Ja, is. ja, ja. En ik ga Marina spelen. Is dat echt? Ja, Oh, dat is wel super. ja, dat is super fijn. Ja, dus dan mag je in Limburg komen. In de Limburg, ja. Ja, fantastisch. Dan ga je toch nog wel een keertje opnieuw langskomen, zeker? Tuurlijk, heel graag. Ja, want wanneer komt de film uit? Is dat al Dat weet ik, geweten? maar Of? dat is nog niet geweten, denk ik. Dat maar zal dat pas duurt ook al heel lang. hè. 2014 of Ja. 2015 zijn Nee, zelfs misschien. 2014, denk ik. Ja. En heb je nu al een script gekregen en zo, voor teksten in te studeren? Of is dat nog wat te vroeg? Ja, we hebben net het helemaal definitieve script gekregen. En leuk? Ja, ik vind het heel fijn. Ja, we zijn gisteren zo, want Matteo gaat Rocco spelen, Ja, ja. maar Matteo Simoni Ja, ja. gaat Rocco spelen. We zijn gisteren met ons 3 gaan eten, met Stijn en Matteo en ik. Het was Oh, super. super gezellig. Ja, Wel, ik dus- wens jullie heel veel succes mee. En binnenkort met jullie drieën hier, er is plaats genoeg, Ja. komen jullie daar wat over vertellen. Goed? Heel graag.